Corona laat zich nog steeds gelden, nu al bijna een jaar. Dit zijn altijd de maanden waarin vele duizenden amateur- en professionele zangers en muzici in ons land zich voorbereiden op de Matthäus- of Johannespassion van Bach. En honderdduizenden mensen gaan naar concertzalen en kerken om naar de muziek te luisteren. Het is traditie, bijna een ritueel. Vorig jaar kon dat niet en nu weer niet. U zult het samen zijn met anderen missen. Samen genieten van muziek die u mooi vindt, die u aanspreekt, die u troost, die u goed doet. U mist de uitvoeringen. Nou, ik kan u verzekeren, de zangers en de muzici missen u. Voor de muzici betekent het je vak niet kunnen uitoefenen, je collega's niet zien, niet samen kunnen repeteren, naar een concert toe werken. Nou, dat is allemaal al moeilijk genoeg. En daar komt er nog bij dat hun inkomen achteruit holt. Om de pijn voor iedereen een klein beetje te verzachten, hebben we aan een aantal zangers van het Nederlands Kamerkoor gevraagd: welke aria is voor jou nou speciaal? Ontroert je elke keer weer door tekst, of door de muziek of door een ervaring in je persoonlijk leven? Nou, die aria die gaan de zangers dan zingen. En dan hebben we ook nog iemand uitgenodigd die komt luisteren. Vandaag zingt Mónica Montero, al 7 jaar lid van het Nederlands Kamerkoor, met veel plezier, met veel passie, altijd. Laatste jaar, corona, gedwongen, maar mondjesmaat. En we hebben iemand uitgenodigd, verpleegkundige Ineke. Kom hier en dan is dit plakken, dat is de afstand. Ineke Verbeek, je bent verpleegkundige, Sint-Antonius ziekenhuis, Nieuwegein. Jij doet de planning voor de afdelingen waar mensen bijkomen na een operatie. Vorig jaar heb je voor de COVID ook planning gedaan en bovendien patiënten verzorgd. Ja. Dus je weet alle ins en outs. En dat is leuk van je, extra leuk van je. Je zingt, je bent ook sopraan. Dus muziek bindt jullie. Daar gaan we straks over praten. Maar we gaan eerst luisteren naar misschien wel een van de allermooiste aria's uit de muziekgeschiedenis. Naar Aus Liebe uit de Matthäus-passion van Bach. Mónica Montero. En wij gaan luisteren. Die Damen nach der Gier
Poeh, Nou, dank jullie wel. Monica, Prachtig. kom bij ons zitten. Ineke, doe je kapje af. Ja, Nu mag het, we dat, zitten ver genoeg uit elkaar. Monica, Ineke en ik zitten een beetje aangedaan hier te zijn. Dank je wel. Graag gedaan. We hebben de zangers van het Kamerkoor dus gevraagd... welke aria is speciaal voor je? Jij hebt nu Aus Liebe gezongen. Wat is voor jou speciaal aan Aus Liebe? Als Liebe is een intieme stuk. Het is altijd zo indrukwekkend om iedere zanger te luisteren. En iedereen doet het anders. Maar voor mij is ook de tekst van belang. Aus liefde, aus Liebe, Ja. uit liefde voor ons is Jezus gestorven. Dus dat was de reden eigenlijk. Nou heb je het al zo vaak gehoord. In allemaal verschillende versies, interpretaties. Jij bent thuis gaan studeren. Weet je dan meteen, en zo wil ik het doen. Dat is Monica en Aus Liebe. Het is niet zo. Ik heb veel opnames geluisterd. En iedere keer probeer ik anders te doen. En ik ben altijd, misschien hier kan ik ademen. En volgende keer, het is anders. Dus ik ben altijd aan het zoeken eigenlijk. En is dan de muziek doorslaggevend of de tekst? De tekst. Tekst. De ademhalen is weer de muziek, maar hoe doe ik de tekst zo goed mogelijk? Ja. Oké. Ineke, jij zingt ook in een koor, je bent ook sopraan. Ja. Zou jij ook wel Aus Liebe willen kunnen zingen? Nou, als ik het zo kon zingen als Monica, dan zou ik dat zeker heel graag willen. Ja, het is een prachtig lied. Ik zou het zeker willen zingen. Maar ja, ik haal dit niveau natuurlijk echt niet. Dus Maar, dat is voor mij waarschijnlijk wel een beetje hoog gegrepen. Ja. Maar wat doet Aus Liebe je? En Monica zegt, ja, het is uit liefde, wil Jezus voor ons sterven. Is het voor jou, ik weet niet of je religieus bent of niet... is het de tekst, is het de muziek? Wat raakt je het meest? Ja, voor mij is het wel de muziek die me het meest raakt. Het is heel mooi. Ja, het begint natuurlijk heel mooi stil en er zit heel veel gevoel in. En dat is wel prachtig. Ik vind het echt sowieso de hele Matthäus Passion vind ik prachtig. Maar inderdaad, deze aria is ook zeker een heel mooi deel daaruit. En je zingt in een koor. Heb je wel eens meegezongen met de Matthäus? Nou, vorig jaar toevallig zou ik als projectzanger meezingen met Toonkunst Amsterdam. En daar heb ik 4, 5 repetities heb ik wel mee mogen maken. Wat ik al fantastisch vond. Maar ik was natuurlijk wel erg teleurgesteld dat het ook dat werd gecanceld vorig jaar. Ja. In verband met corona. Ja. Dus dat is allemaal niet doorgegaan. En je hebt je eigen ensemble al 20 jaar. Ja. Dat is ook allemaal gestopt, neem ik Dat aan? is ook allemaal gestopt, ja. En hoe erg is dat voor je? Ja, wel heel erg. Zingen vind ik echt een van de dingen die bovenaan mijn lijstje staan... wat ik echt heel graag weer terug wil en wat ik weer wil doen. En troost muziekje dan een beetje? Ja, zeker. En zeker zo. Dit is wel heel bijzonder om zo in zo'n kleine setting dan zulke prachtige muziek voor mij gezongen Ja. laten Maar ook worden. thuis? Dat je dan Thuis, iets ja. Ik heb vaak muziek, draaimuziek, veel klassiek. Troost muziek jou, Monica? Nee, nu niet. Want ja, ik word al emotioneel. Ik wilde dit niet doen. Maar het is echt moeilijk om niet op het podium te staan. En met onze collega's te kunnen musiceren. Het is echt zo moeilijk. Soms, mijn man was een muzikus, nu niet meer. Maar hij wilde altijd thuis muziek te luisteren. Maar ik zeg altijd tegen hem dat het is echt moeilijk voor mij. Als het met orkest is, dat is prima. Maar met zang, Ja. het is steeds moeilijk. Maar jullie agenda van het Nederlands Kamerkoor, want je hebt een paar keer kunnen zingen... maar dan mochten een paar concerten wel, de rest van het tournee moest dan weer geannuleerd, nieuwe maatregelen. Wat mis je het meest aan het niet zingen? Met collega's te staan en te musiceren. Dat is echt moeilijk. En ik mis dat, want ik oefen altijd thuis. Maar ik ben altijd alleen. En ik wil met andere mensen te zijn. En mijn werk te kunnen doen.
Jij maakt planning voor de uitslaapkamer. Vorig jaar heb je het gedaan voor de COVID-afdeling. Iedereen is moe. Iedereen werkt te lang. Hoe hou jij je mensen gemotiveerd? Hoe hou je jezelf gemotiveerd? Ja, dat wisselt ook wel een beetje. Ik bedoel, de tijd die voor mij het heftigst was inderdaad vorig jaar in die eerste golf, zeg maar, waar echt de nood het hoogst was voor de IC-bedden. Toen in die tijd, ik kwam toen elke dag, ben ik naar het ziekenhuis gegaan om voor die dag de planning in ieder geval van mijn afdeling te doen, omdat het continu veranderde. Dan was het er net van, er zijn zoveel bedden en dan had ik het net rond. En dan hoorde ik, het wordt toch anders, want die extra unit moet toch vanmiddag om 5 uur open. En dan moest en je het hebt weer ook patiënten verzorgd toen. Ja. Dus toen moest je je mensen en ook jezelf motiveren, nu nog. Maar hoe hou je de moed erin? Ja, op het moment is het voor mijzelf, is de werkdruk weer redelijk naar het normaal. Met natuurlijk dat het leven niet normaal is, maar mijn werk is wel weer een beetje terug naar normaal. Dus dat het voor mij het heftigst was echt in die eerste golf, dat ik de planning deed. En in het weekend deed ik dan nog vaak een dienst op de COVID-afdeling in het pak. Dus. En, om de werkdruk voor de anderen een beetje... omdat er waren intensive care verpleegkundigen gewoon echt te weinig. En op de operatieskamer, dat lag het werk bijna stil. Dus wij hadden mensen op onze afdeling, op de PACU-afdeling, zoals het dan heet, hadden mensen over. Vandaar. Dus wij hebben bijgesprongen op de intensive care. En hebben daar ook als intensive care verpleegkundige meegeholpen met verzorgen van de COVID-patiënten. Dus dat was heel druk. En om dan gemotiveerd, die eerste tijd, je wilt wat doen. En dat houdt je ook een beetje op de been. Ja. En dat is natuurlijk een grote tegenstelling met jou, Monica. Want jij wilt ook gemotiveerd zijn en moed, maar je kunt eigenlijk niks doen. Hoe hou jij dan de moed erin? Nee, ik heb heel veel ups en downs. Ik oefenen in thuis. En ook, ik doe heel veel workouts. Ja? Ik weet niet hoe dat Ja. Nou ja, dat je je lijf goed houdt. Dat ik fit blijf. En ik heb ook een hond, dus ik ga met hem lopen. En dat is het. Maar het is echt moeilijk om up te blijven. Ja. En praat je daar met collega's online over? Helpt dat een beetje? Ik heb vrienden in het Nederlands Kamerkoor ook. Die voelen dezelfde als ik. Ik praat met hun. En het is een beetje wat ik voel ook. Nu heb je moeten studeren voor Ausliebe. Je vak is zangeres. Je wilt publiek, je wilt troosten, inspireren. Heeft dat studeren voor Ausliebe, voor vandaag, je nou weer een klein beetje... Je dacht, zeker weten. Oh ja, dit is het. Ja, ik was heel blij dat ik gekozen was. Ik dacht, oké, ik oefen altijd, maar nu heb ik een doel. En deze laatste week heb ik dit in mijn hoofd. Oké, ik ga iets doen met andere muzici. En het is echt prima dat ik hier kan zijn. Hebben jullie misschien in deze zo lastige tijd voor jou, anders soort lastig dan voor Monica, hebben jullie niet nog een tip voor elkaar, hoe je deze tijd doorkomt? Voor mij is de zon heel belangrijk. De zon, Mijn man zegt altijd, oké, nu dat de zon uit is, ben jij altijd blij. Ja, komt door Portugal, je bent de zon gewend. Mooi. Ja, ik heb het nodig. Ja. En de zon doet jou ook goed. Ja, zeker. Absoluut. Iedereen. Ja, goed. Dat doet iedereen jullie vanuit je eigen vak, jullie troosten mensen, jullie zijn betrokken bij mensen. Ik wens jou toe dat het allemaal niet zo heel lang meer duurt, Ineke. En ik wens Monica toe dat die agenda weer heel vol komt. En dat wij met z'n allen weer in ons kamerkoor en naar jou in de concertzalen kunnen luisteren. Dank jullie wel. Ja, ook bedankt. En dan kom ik ook zeker een keer in het echt luisteren. Fijn, super. Dankjewel.